Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Je de tiende grap net, joh. Goh, dol weer van Lino. Ah ja, joh. Ik denk het ik was. Doe is ik wel een goeie hier trouwens met het interview van Marion. Oh! Interview met de nog levende, in leven zijnde broer. Dat ben ik. Masten in der komen water in der dat Die wordt, Er stiet dat grote hinder van Griet weer ja, ja. Ik vind het maar niks, maar haast bij het mist een goeie bal. Ja, moest even goed mooi wat tussen, maar ja. Ja, ik vind het leuk dat je dit doet. dokter bellen, die boer er niet ontwaan. Hij zei neem ik een hinder dan, hij hem een mooi span. En je bent mensen bij wel een absoluut begrip. Ik wil alleen nog dij. Ja, op het moment dat we de machine kwamen, toen is die van de broer Mooie verhalen, die voelt me ook wel. maar hier is prachtig optreden zitten ertussen. Hè. Daar kerst geweldig skik in. Hè. Je kent het Ja, weer er weer een soort wereld creëert hè, van Pieter Sien Café en Reerde Lada's en grote huwelijks- en relatieleed natuurlijk. Langs de caravan achterin heen doe jij. Wie ik maar net zou schutten, wie ik maar net zou braaf. Wie ik maar meer van grote pier. Blijven de als slaaf. Dit is Noordewien. Goeie, welkom bij Noordwien. Joet weer mij in je gast onder de tafel. En dat is namelijk Wim Dauma. Hij is de broer van Theo Dauma, die het meer dan 10 jaar in Verlien helaas te versterren kwam. Maar met z'n beiden hebben ze een heel soort succes maken als muzikaal duo. Dan zitten ze hier nog in een orenband, Oeremus. Een absoluut begrip in Friesland. Mooie teksten, Friestalig en ook nog goede muziek. Daarmee hebben we met een live-opname van Tolvier Verlien. Dat ze met z'n beiden, nee, met z'n treien bij u in het Lietse studiootje zitten van Noordewien. Reden genoeg om hem uit te nodigen, want komend weekend is er een in memoriam concert. Dat zou al eerder, maar in verband met het COVID-verhaal is dat al even wat teruggescoot. Maar dit weekend is het Safier. En dan zullen een aantal muzikanten bij elkaar komen om in ieder geval Theo Dauma te eren en een beetje hem te herinneren. En verhalen op de helium. Reden genoeg om Wim hier rond de tafel te vragen. Mooi dat je er bent. Welkom. Nou, dankjewel Willem. Hoe is het? Nou, verder wel aardig. Drok? Ja, ik verveel me net. Nee, dat klopt. Hoe is dat om dat hele verhaal weer op de heliums is? Man? Nou, bijzonder. Wist, het verhaal is altijd ik wil bij je. Hè, dat is, ik kom regelmatig momenten in, dan zit ik er niet eens weer in de muziek die we maken hebben, of komt ze in. Een heel iets, onnozel voorbeeld is het niet, maar dan ben ik midden in de nacht met de dokterswacht op pa. In een Lietse dorp ergens in Noord-Friesland is er een man overleden. Het wordt minder gezellig. Maar ik wil binnenhellen en die vrouw zit me aan te zien terwijl we erheen rennen en zei van Dauma. Jongen, joh, ik. En hoesa, zei ik, nou, dat wie 's nachts altijd een sanveske. Ik zei, oh, sliepen. Ja, die. Als we die hebben, dan kroepen we wat meer in de Koran, want we in de radio altijd aan. En dan zetten we een beetje loerder. Nou ja, dan denk ik, ja, Theo, hey. Ja. Dus op die manier blues steeds meestal zin komen die vreeg je, of naar muziek vreeg je, of ja. Dus het is nooit helemaal voort. Maar die vraag, hoe is het om dat weer op te leppelen, nou hartstikke leuk. Ja? Nou, was het haast, zijn zoon Wessel, daar speel ik nou wel mee, en die heeft er wat minder geheugen op. Maar iedereen begint het weer op te plukken en dan komt het weer helemaal tot leven. Zoals van Oeremus, de band, ik, of die nummers weer beginnen te spelen, die dan toch in je geheugen zitten. En iedereen zit zich dan weer te vernuiveren in wat de tekst eigenlijk is. Dus er komt heel veel plezier ik weer boven. En met name ik toch al die gekke teksten, die wereld die eigenlijk creëert weer.
Dus, Je zei het zelf al even, we beginnen het komen door, net alleen de muziek draaien, maar ik, echt in Wromsjen. ja. En natuurlijk ik naar het heden zien. Maar wat wie ook de reden dat je met z'n beiden op een gegeven moment op paard kiet? Nou, eigenlijk gebeurt het meer, zoek zo wat zissen. Maar toen kwam je meer. Ja, zo zissen. Zo, toen ik erbij kwam, toen dat weer eigenlijk het moment dat we als band hoe Remers worden en dat we hoe gang op het Fries. Eigenlijk omdat we te lui weer in Boeten Friesland op te treden. Dus dan ze volle tijd heen we nou ik weer net. Net de volle rieden. Net de volle rieden en zo. Maar nou, uw drummer, die koe vaak net. Die ging te goede baan met de gasunie. Dus die wie vaak voort. Dus dan kan ik toch wel eens misschien treinen op paard. En eerlijk is eerlijk, als de muziek net vers nagelst, is het volle meer rond om er iets mee te doen. En Theo is zeker een cabaretesk stukje. En dat wordt een stuk beter als het maar ook inspelen best en de timing kan beheersen en iets met het publiek dan. En dat is eigenlijk de reden dat we steeds meer machine 2 gaan of misschien machine 3 met ondersteuning. Maar als het leuk maatje wordt op het podium, ja, dan moest die interactie met het publiek hè, en dan moest erop inspelen kennen. En dat is, ja, dat is een magisch iets. En, maar dat lukt hij net door de muziek uit te draaien. Hè, dan moest dat contact ziekje. En dat komt heel goed. En je begreep mijn humor natuurlijk enorm. Ja, dat En timing neem ik gewoon. Ja, het had iets te maken met timing of goed zijn wat er in de zaal gebeurt. En de afwisseling zie je, ja, er zit soms krek meer in dan je eigenlijk denkt. Hè? Ik wie zelfs qua muziek ben ik wat zwitter op een haan. Dat is net altijd fijn. Maar dat werkt het daar dus heel goed. Want als je dan wat zwitter op een haan bent en mensen komen naar beneden, dan koesten de koppen was je nou sa wat ik wil weer nog. En dat er dan weer een flauw nummer als Tooskoer heen kwam, dan is men opgelucht en begint men weer te leidje. En ze kent de emoties wat heen weggaan laten. En dat werken naar mijn smaak vaak goed, hè? Die samenwerking. Hoe is dat emotioneel? Om dat al hier weer wat op te hellen. Gewoon leuk, gewoon mooie verhaal, goede herinneringen, een warm gevoel mee horen. Ja, helemaal. Ik kan net ontkennen dat het in het begin een nice in het versterren moeilijker weer. Wie de klap hut? Ja. Ja, Theo wie voor mij net alleen nog een broer en collega, hè, maar wij maken ook muziek. Op de ene storen manier helde mij er vroeger al betiet bij. Ik wil ergens op mijn 15e, 16e bij een optreden of zo van hem in Grains. Weer Herman Brood toen ik alweer achter in de coulissen. Ja, dan zeg ik mijn eigen uit en hij helde me daarbij. Zogenaamd om aan de knoppen te zitten. Dat wie normaal Courtois ook, dus dat wie net vol aan te beleven. Maar dat wie er al betiet. En ik in mijn werk had ik tijdens de studie al, hij had me eigenlijk ik weer op het paar van de dokter willen zetten. Want daar wie ik eigenlijk vooral al met muziek bezig. Het wie een new wave tijd, hè. Dus daar zit ik mijn kop en eer in. Lijntjes onder de egen en de hele wereld zo kapot. Hè. Ja, zwarte broeken, no zwarte future net. en dat soort dingen. Ja. Maar op een gegeven moment ik wat de volle studieachterstand op. Net verder vertellen. En toen zei mijn broer van, ach jongen, gewoon even die tentamens halen. Genoeg geld en een makkelijk baantje. Dat wie letterlijk wat er zei. Ik heb hem nou dat hij het nog vaak voor de voeten gooit. Makkelijk baantje, zei het. Maar ik bel hem op zijn tijd wel eens op. Of hij mij hebben we in die zin ik wel collega's. Maar ook op de nascholingen en spelende. Dus het gang wat verder. Ja, dat was een hele klap in het begin. Ja, ik kan me voorstellen. Ja. Maar een beetje vrienden, collega's en broeren dus eigenlijk. Alle treien. Ja, klopt. Het weer alles tegelijk. Ja. Als ooit een boor zou mij nog weer een oor, of wie dit wel heel erg uniek? Ik in die levens, zeg maar. Ik heb natuurlijk meerdere goede vrienden gehad, gelukkig. En nog steeds trouwens. Hoewel ik meestal zitten die in je. Maar en ik heb maar in de relatie ik net klaar en dat soort dingen. Maar en trouwens de rest van mijn familie ik net. Maar het maakt het speciaal omdat dat ding maar ook goed dorst, denk ik. De sjosselkoer ik vaak. Dan kun je een goede broer hebben, een goede zus. En dat is altijd prima, dat zijn lijnen die net snel doven. Maar het is heel oors als elke week een Marco spelers, dan wil nog regelmatig bellen, deels en Marco op paag is, dan ontstaat er iets oors. Ja, oren-dynamiek, ik. Ja. En dan moet je wel een heel product van elkaar hebben kennen, hè? Nou, dat is mooi dat het zeist. Wat als Marco scroest, en dat doen wij, hè? Wij vinden het scroeien, vonden we misschien nog wel interessanter, het creëren, hè, dan de Mario Paag in. Maar dat is kwetsbaar, want er is heel veel van die zelf-shen.
Dus dat moet je van elkaar wel aanvullen kennen. Je kan al snel beledigd wezen, zoals van ik vind het te weinig of er moet nog wat bij al. Waarom doe je dat nou zag? Maar we kunnen het van elkaar prima hebben. Ja. En dan kan het ook beter worden. We begonnen met het nummer Het Hinder. Ja. Wat voor verhaal zit daar nog achter? Nou, dat is een tekst die ik van hem kreeg. Eigenlijk zo van, nou hakt hij, je mas maar eens wat mij. Want ja, wij hier een hinder kocht. Nou, dat vonden we sowieso wat vreemd. Maar later kwam de echte grutteglap. Toen we hier het Nederlands landgeit aanschaft. Een Nederlandse landgeit? Ja, die was met uitsterven bedreigd. En dat vond mijn vrouw nog wel interessant. En er waren mensen in de buurt. Dus we hier een paar landgeiten. En uiteindelijk toen kregen we een bok van het Nederlands landgeit. Dan moest je je voorstellen, steeds voor 20 kilo, denk ik. En het een geweide wat imposant is. Het kan alleen nog aan de ketting. Het brekt alles uit. En het stonkt... Maar ze net op scoort halen, dan best klaar. Nee, het stonkt als een mut. Nee, dat klopt. Nou, toen we het vertellen, toen kreeg ik een tekst van hem. En daar kwam dit dus uit. En alles wat er dan in huis zit er ik weer in. Hè? Want mijn Ferrari reed Lada past net meer in het hok. Want daar staat nou die hinder en die stamboek. Bok. Ja, die Ferrari, dat is wat, hè? Die Ferrari is wat, ja. Wat er zei, hè? Je krijgt nooit de auto, alleen nog de kleur. Ja. Wat een mooi verhaal. We eren maar een beetje terug in dit interview heen. Want wat ik al zei, er komt een speciaal concert. Sterker, er is al in je West. Ja. Van de Intimi. Begreep ik een beetje. Ja. Mijn optredens onder ik nog van Gurbe Douwstra. Ja, prachtig. Ja. En de zoon dus, door mij. Ja, we hebben natuurlijk met de zoon en een wat lange stilte, hè, maar Wessel. En vreun van hem Fouad. Die heb ik altijd maar de eerste Marokkaanse Fries. En Arjen, hè, als drummer hebben we natuurlijk toen nog toch een cd maken, maar een protte nummers en nog een hele cd. Dus dan hebben we het weer opstart. En Wessel had een protte van dezelfde kwaliteiten van zijn heid. Als je maar muziek beginnen te maken, dan ontstaat er iets. He, dat is voor mij ook belangrijk. Als het musiceren is, als je ook bezig is, dan moet er een soort contact, er moet iets ontstaan. En dat heeft Wessel heel sterk. Het is een interessante muzikale jongen. Ik kom met de spin in, dus die zit je mijn kop en neer niet. Draai ik nog een live-opname, vond ik wel heel mooi trouwens, van Tolwie Verlien in de Noorderwind studio. Je bent met je trein trouwens. Er zit een dame. Swanette Dijkstra zit erbij. Ja. Wie vaak mij op paard? Ja, Swanette is een echt bandlid natuurlijk. Hè. Ik al voor mijn tijd in zijn prachtige muziek. Ik bij Lied, hij ze vaak meedien. Tiet stiet op het eerste cd wie een bijzondere creatief, wie ik nog net bij dus, maar een bijzonder creatief mooi nummer wat toen denk ik de publieksprijs hier is. En dat zongt ik. Swanette is behalve een prachtjangeres, speelt ze saxofoon, wargel en accordeon. En ja, dat is natuurlijk heerlijk om bij die te hebben. Ja, correct, ja. Nou, nog even naar dat concert, want hoe weer het eigenlijk? De hele beleving. Ja. Nou, wat familie en vrienden, dus het is een hoog ons gehalte, denk ik. Ja, het is natuurlijk een goodwill show. Hè? Dat is absoluut weer de binnenmeesting van de praktijk die mij in werken hebben. Assistentes, oud-collega's, huidige collega's, meesting uit het dorp, familie, vrienden, oude vrienden, vind ik erg leuk. Oude vrienden uit zijn studietijd, hè? Die daar ook zongt en dat. Dus het is een mooie bonte verzameling. En dat komt dan bij de voorstelling ik mooi tot uiting. Ja. Straks gaan we natuurlijk meer muziek van Jim draaien. Maar eerst maar even je neemt zelf een inspiratienoemer. Ryan Adams. Ja, wist... Wat voor rol spelen dat? Nou, er binnen een stuk of wat van die nummers die smaken begint te spelen en dan die net meer voortdraaien omdat ze te leuk zijn om ook te zingen. Kortom, er is een hoop nummers die is bij die draagt en ergens zal dat ik terugdruppel in die muziek. Hè, denken wij. Hè? Je rijdt je toch terug sommige nummers op een bepaald pa of op het idee van moeten we een nummer eigenlijk net als vorm aan. Ik denk dat zoiets is wat Ryan Adams of in de country gebeurt, waar maar een nummer als Sleepen is gebeurd. Hè, wat Sleepen, wat denk ik in een van die nummers is, die het misschien wel het beste dienen had of dan het meeste respons krijgt. Maar die eigenlijk meer eerst in een wat bluesvorm zetten. En Theo vregen zich altijd, waarom wil dit nou net? En toen zei misschien hebben we hem in de verkeerde genre zetten.
En toen is het dus mede door dit soort lieden hebben we hem gewoon ombogen. En toen weer er. Hè? Dus ja, inspiratienummers. I went down to Houston and I stopped in San Antonio. Well, I passed up the station for the bus. Prachtig nummer. Ryan Adams, Oh My Sweet Carolina. We draaien het Joert, omdat komend weekend, zit ik er nog maar eens even bij, een in memoriam concert is van Theo Dauma. Hij is onderdeel van het duo Dauma en Dauma, waarin ze regelmatig met oren en op paard. En dat kwamen we uit de bluesband Oremuswijn. Een creatief man, een muzikant, maar ook dokter. Zoals die natuurlijk ook bekend. Als je broer zit je bij mij aan tafel, ben ik hartstikke blij mee, Wim. Even we gaan praten over dijzelf natuurlijk en over die broer. Wie die broer, wat wie er nou, dokter en in tweede plank muzikant, of wie het een muzikant die dokter weer? Ja, dat is een goeie. Nou, hij wist natuurlijk wel weer zijn verantwoordelijkheden lijn. Dat twijfel ik net aan, maar de muziek weer nooit vier voort. Dat is zeker. Ja. En dat koest ik in alles voor Shen, hè? In de muziekkamer, de instrumenten, alles wat er die. Maar hij wiekvolt die dokter, nou ja, althans aanvankelijk. Hij wilde daarna wel wat grubbentig, maar wat gewrichtsklachten. Dus dan kreeg ik wat meer ruimte misschien voor zijn muziek. Maar ik denk dat er eigenlijk beiden wil weer. En als het naar die zelf, Joost? Ik denk dat ik meer dokter ben, tegen wil en dank. Zoiets. Hoezo? Maar de muziek is ik nooit voor. Ik dacht vroeger in mijn studie dacht ik serieus dat ik wel in de muziek woer. Omdat ik de bandwereld leuk vond en het screwen al leuk vond. Meestal koer die in de muziek ziet. Maar ja, het rint soms hoors. En ik moet eerlijk zeggen, ja, ik ben een huisdokter. En er wordt een hoop op crimineerd. Toch van dat het vaak moeilijker wordt. En dat is alle weer. Maar jongens, ik heb een prachtig beroep. Zo dicht dat ik bij mensen komen kennen mij. En zo volle van je schenken en de relaties opbouwen. Ja, dat is zo wat net te begrijpen. En dat merkt zijn Theo ik wel waarom. De contacten, maar de gewone mensen, voor zover die bestaan, maar van allerlei plumages en dingen. Ja, die interesseerden hem. En vanuit het perspectief wat er koos komt, dat is je muziek ik wel. En dat is denk ik wel het unieke van uw vak. Daarom is het eigenlijk best een hele mooie combinatie. Weet ik een kwestie van aanreageren? Je komt natuurlijk altijd in bijzondere omstandigheden meestal. Meestal gaat het net goed. Dan is het lekker, dat is een soort creatieve, neem het maar. Dat is die ideeën en gevoelens wat kwijtkeest. Of is dit nou te veel therapeutisch geneuzel? Nee, maar dat is natuurlijk zo. Wij zijn alle gevoelige mensen, dokters ik. En ik kies sowieso mijn hele dichter, close. Is dat een goed woord in dit geval? Het is net Fries, maar in ieder geval een prachtige relatie met mijn broer. En bij problemen en dingen in het werk, ja, dan kwamen we zeker bij elkaar. Maar als je muziek maakt, dan komt het ik in uw muziek. Hè? Dus alles komt je wel bij elkaar. En ik heb zeker wel taaie nummers gekreund van uit de praktijk, hè? Wat hij ik mooi ondersteund heeft. Nou ja, omdat zien teksten dan, want die hij weer meer. Hast u wel eens teksten geschreven? Ja, zeker. Ja. René naar Rijn, ik heel veel teksten geschreven. Ja. Maar hij ik, want toen is het. Krijg nog even een oor onder de plaats. Van, ja, hij weet er wel een meester van om vanuit een oorperspectief dan zijn persoonlijke naar de vrouw te schreeuwen. Hoe persoon, maar dan vanuit met die bril op, zeg maar. Ja, hij kan bijvoorbeeld beginnen bij Pieter aan de tapkast. Pieter zijn café wie een groot begrip in zijn wereld. En dan zit er in de Sint-Pieter aan te zeuren om bier, maar dat krijgt er net. En die begint te zeuren dat zijn vrouw vreemdgang is met de boervrouw. En bloed maar terug zeuren om bier. En even later zei er, dat hij kwam. Ik wil gauw eens bij de boervrouw. En dan had er een perspectief gekozen. En maar een refrein van kom Pieter, nog een glaasje bier. En dan houdt een zwier onderwerp, wat er dan shot, dat krijgt een lichte zweem mij van het leven. Ja, dat is bijna mijn knipeeg dan. Hè? Soort, ja, maar dat koer er echt verrekte goed. Ja. De humor horen bij alles wat er gebeurde. Hè? Of een zekere lichtheid. Ja, dat is knap. Van waar hing je hem dit? Van Heid of Mem of ging ze beide worden, dat creatieve en dat muzikale? Nou ja... Wat ik mij herinner is dat er altijd muziek in huis was omdat mijn Heid die zang. Die wie operettezanger. Althans, daar wie er netjes voor opleidt. Dat is natuurlijk 4 voor uw stiet. De operette is met op je beurten passen, maar een beetje de smartlapperij van de opera's, zullen we maar zeggen.
Mijn Mädchen, hè, Frans Lehaar, dat ziet alle op transje, denk ik. Maar dat oefende er dus. En wij blaren lustig maar. Zo herinner ik mij dat. En Staan op hoe dan piano. weer het keel oefenen? Of je er dan een plaat op te stingen? Of zo werd er mij zo? Nou, dat was net low, maar ze gingen dan vroeger boeken en er stonden alle genoten in. En dat koest dan nice, jongen. En mijn zuster zit dan op een piano. En hij galmde dingen al zo. Mijn Mädchen. Nou, en wij galmden dan alle gemeen. En zij ziet de piano, dus zij oefende er. Dus dat is, zou ik het mij herinner je wel een begin van muziek. Ja. Dus die piano wieder en Theo die hier vrij vlot les. En die kon verrekte goed spelen trouwens. Hè. Die hier de hele schilderij en tentoonstelling van Mussorgsky bijvoorbeeld is in Hollen en in de vingers. Maar toen ik een Iris 8, Jochen wie, ik weet het. Ja, je moet in je geheugen tasten. Maar toen kwam er voor het eerst een gitaar binnen. Met akkoorden en dat soort dingen. En daar ben ik toen onder andere ik op begonnen te pion. Maar wel een muzikaal nest dus. Nou, daar weer in ieder geval aandacht voor. Hè. De fanfare in die tijd weer natuurlijk belangrijk. Hè, dus de wie fanfare, de wie een piano. Bij wie dit trouwens? Welk? Jouren. Ik ben altijd nog een voorstander van dat iedereen een instrument in huis heeft. En het laatst geen elektronisch geneuzel, maar gewoon een echte piano. Als bijna een grut genoeg is dat ze krijgt met één vinger bij de toetsen krijgt, dan begint de muzikale opvoeding. Maar de instrumenten binnen uit het... ik kom ook bij mensen thuis. Hè. Er zijn net volle mensen meer die dan instrumenten. Just net zo volle meer. Nee, dat is jammer. Ja. Maar dat weer bij u zeker aanwezig. Ja. En Mem, vond die muziek leuk? Of naaide die u dat het losgong? Nee, maar daar heb ik minder sterke herinneringen aan of die daar iets met die of zo. Nee, dat is net zo. Nee. Mijn zuster had ik wel spelen, hè. Die had het ik wel meegenomen, de orenbroer wat minder. Maar het is vooral bij Theo en mij hing je bleu, ja, dat is duidelijk. Oeremus, wie dat de eerste band? Van Werd je mis zitten? Machine Twaan. Ja. Ja, of apart, solo. Hoe is je muzikale... Wie het puberteit trouwens? Dat je die muziekwereld wordt instapt met les en spelen? Nou, eigenlijk al eerder, maar dan voornamelijk klassiek. En, maar daar begon het eerste scroenen weer al heel betiet. Bij mij ik wel. Maar bij Theo ik zeker. Dat zegt Van Gurbe prachtig weer waarom komt. Die wist nog Engelse nummers op de jipje. Die is in de tijd spelen hier nog in een Dragstertijd. Dus dat wie middelbare kwaliteit. En daarna is Theo toen weer er volle meer aandacht voor de poëzie, de dicht. De weekendtijd verschijnsel, ja, met bladjes, met Nederlandse teksten, dichten. En Koos van der Sloot, dat wie een maat van hem, en daar had er toen een tijd een cabaret mee gehad. Theo's Drama, je heette dat trouwens, Theo Drama. Maar toch pittige, cabareteske Nederlandse teksten. Dus dat scroeën is er eigenlijk altijd wel wat westen, zo zou het zeggen. Ja. Of de drang tot schrijven. Daarna ben ik het wel een beetje beeldraken, maar toen hier de Bobby's Blues Band. Maar dat wie gewoon Engelstalige, fijne, leuke band. Maar scroeën ging altijd wel terug. Hij had altijd wel nummers. Hè. Die kwamen met name, denk ik wel, tot uiting als er bij nascholingen wie en stang een piano, ja, dan klom hij erachter. En de collega's waardeerden dat buitengewoon. Hè, en dan kwam er al snel op zijn eigen muziek vooruit. Met de show, man. Ja. Als ik dat zei, piano, baf, voort. Daar weer in ieder geval. De aanval, huppa, hier ben ik. Daar weer er net bang voor. En het is nou ook net zo dat er alle hacking zich steeds oorlog voor u drukte, juist helemaal net. Maar op het moment dat er muziek weer iets te spelen weer, dan die er het wel. Ja. Om je een voorbeeld te nemen, want dan komen we een beetje op mijn pad. Maar we hebben een optreden gehad toen weer wat minder. Michael Sisser, hij wat gewrichtsellendigs. Dat we een Kika-concert in Ljouwert volgens mij, van de Rotary. We hebben een grote zaal. En ik zeg, oren muzikanten daar hut zwitten en werken om er iets van te maken. Het kerst soms, het woe net zo. En toen wij aan de beurt weer de eerste 2 rijen in die lijn de notabelen te sliepen, bij wijze van spreken. En Theo die stroffelen oeren trieën en die maken al een rare giesel. En de meesten begonnen te leidje. Die dacht dat lijkt weer. Hij had ze nooit wel loslitten, van voor naar achteren. Dus dat koerde er wel. Ja. Dus we gingen onder applaus en schoudergeklop door weer uit. Ja, mooi. Hoe zit het met die zelf trouwens? Door zij het creëren vonden we misschien wel leuker. Maar het naar die zelf, is het podium dier of net? Of het gewoon lekker spelen en genieten van de noemers genoeg eigenlijk al?
Nou, beiden wel. Maar nee, ik spring net als eerste het podium op. Ik denk dat... Maar als ik er stier, dan viel ik me er wel thuis. Ja, maar Theo, wie in dat opzicht de man van het publiek dus? Ja, wel wat Als meer. je een beetje hoe de rolverdeling hast. Ja. Ja, het is natuurlijk... maar dan wie ik meer de aangever en hij kapt hem erin. Ja. Ja, klopt. Ja, je mag ook net 2 bassies of 2 Adriaans zijn. Wat ik wat verdeeld bedoel, hè? Nee, precies. Ja, ja. Nee. Hoe ik meer de bassievorm hier naar de Adriaan postuur, maar de rolverdeling weer zo meer. Dat lijkt me je wel. Hoe begon Oeremers eigenlijk? Hoe kwam je hem daarin te lonen? Ik wie toen huisarts worden in Kalm. Dus ik kreeg wat meer rust en stabiliteit in mijn leven. Nou ja, wat je het. Maar in ieder geval toen verregen zij van dat ik daar gitaar spelen wou. Ik kreeg al eens eerder maar ze mij west voor wat trouwerij en dingen om iets in te filmen. Maar toen hebben we dat definitief maken dat ik mij van gang. En toen heb ik definitief zijn nou wordt het Oeremers, een Friese naam. En heb ik in Friesland. Ja. Hè, dus toen dat is daar ongeveer omgang. En Theo, die zit er al in? Ja, die zit dan van tevoren bij Bobby's Blues Band. Ja, ik wie er net bij. Ik ken alleen nog de verhalen. Hè. Ze oefenen. Al beter zijn de drummers uit altijd in zijn gang eerst een hele tijd in de sauna hingen. En wat die jongen weer ze oefenen. En dan werden ze in een bad en dan weer in een sauna. En ze praten meer dan ze muziek maken. Dus op een gegeven moment toen ze een saxofoon hebben, dat is het verhaal van uw drummer. Toen zeiden we hier even goed naar advertenties zetten kent. Praatgroep zoekt Dito saxofonist. Maar goed, toen kwam Swanette Dijkstra er dus bij. En die had de witte kleren de sauna. Toen moest de muziek maken worden. Hoe lang dat worden had, weet ik net. Ik ken net zo bot zicht op die periode. Ik werk je alle dagen en jongens ben ik het zeg. Maak je thee, petit op bed, s'nachts dan maak ik midden en maak de lada in de was. En dan maak jij een blokje om. Ik zou nooit door een vlooi. Nee, ik kom net in de kroeg. Steun de jonge pils. Je tij of is de roep. Oeremers en het nummer Roeg. En als het zo'n tijd hast, zoek heen op internet, YouTube. Zie ik even de clip op, dat is hartstikke leuk. Want het verhaal joert natuurlijk door Theo Douwmer, die er net meer is. En ik een haatrol spelen nog steeds hierin. Maar zijn broer, Wim, is hier, voor de mensen die het inskekelen. Er komt een memoriam concert. Er is al in je West trouwens, van de Intimie, maar dat komt ook hier voor het goede publiek. Grenzer Pijn trouwens. Nee, Rottevallen, hè? Rottevallen. Ja, nee, je begint... Het warpshoes van Rottevallen. We zijn net 4 van hoes. Nee, lekker thuis, ja. Ik zie het trouwens, kijk, de tank, maar dan kwam je meer in de jouwere wend. Ja. En dan komt mij die praktijk in de woorden te lonen. Ah, kalm. Ja, kalm, het zit een beetje op het randje, maar... Ik wen je in Oudwoud, hè? Ja. Dus ik wen je in de wouden en er zit maar een kilometer tussen. Dat is een opmerkelijk verschil. Toch wel, hè? Maar wat de plak, denk ik, hoor net. Ja, toen ik praktijk zag, dat is nou wel heel oors, maar dan koest nergens een praktijk krijgen. Hè? Dus toen ik solliciteerde, wie er loop nou wel 30 gegadigden of zo. En ik wil lang beter in Friesland wen je koor, want ja, ik werkte toen in Jeensem, ik werk een prot in Lauwert in het MCL. En we hier nog Frieske band, dus ik vreesde al dat we om Utsen moesten, maar dat is krek goed kan. Ja. Ik mag krek natuurlijk, kalm. Hoe wie die in studietijd, hoe hast die in studententijd belibben? Het weer wat rommelig, ik het idee, of niet? Nou, het eerste jaar knap op schema. En ik moet eerlijk zeggen, ik wil altijd een psychiater worden. Sorry, mensen, maar dat hik in de holle. Misschien omdat mijn zuster het ik weer. En ik kreeg in mijn tweede jaar toch echt wel behoefte om ik iets oors te doen. Het is een beetje in het vrijwilligerswerkgang. Dat we toen een sleep-in, die fjouwerend, of eigenlijk altijd iepen weer. En die weer behalve sleep-in eigenlijk een toegevoegde oord voor junks en dronken dropjes. Dat weer een intensieve aparte tijd, moet ik zeggen. Die het mij ook wel vormen. En zoals een hoop van de wereld natuurlijk. Een hoop hoe te zeggen. Maar daar kreeg ik al voor het eerst contact met nog steeds een hele goede vriend van mij, Janko. En daar ben we muziekmaatje gaan. Want hij was een Stones fan. Hij rong er eigenlijk in het begin bij als Mick Jagger bewijs van spreken.
en een Beatles-fan. En hij studeerde geschiedenis. Maar het op een gegeven moment mijn Spaanse gitaar leent, waar ik nog les op gewoon hier, is de vooropleiding conservatorium dwangang. En aannam, uiteindelijk is uitvoerend muzikant, werd kamermuzikant. En daar begon wel aardig in de muziek. En ik jou eerlijk, de muziek heeft me wel aardig ouleid. Dus dat werd weer hartstikke leuk. Dat weer de new wave tijd. Is de pro naar concert of is het zelf meer aan het spelen? Ja, wij stonden een hoop op het podium feitelijk. En we schreeuwen zelf ik al. Dus dat weer een mooie tijd. Mag ik wel zeggen. Papa over vroeger, maar de wie volle meer podium. De koest volle meer spelen. En de Wienprotte-concerten. Het Noorderplantsoenconcerten en dat soort dingen. We hadden leuke optredens. Vooral in Greens zelf, de ster dus? Ja, in het platteland wel. Ommeland. Hadden maar die verstakers, jongens. Mooi dan. Maar ja, we hebben protte muziek maken. Maar ik ben ook altijd netjes studeren. Ja, ik ben een brave jongen. Ik ben goed op voet. En keurige ben 5, 6 hier? Hoe was het? Nee, ik ben weg van Peri Ruzo. Ja. Maar door de meesten trouwens wel, denk ik. Maar ja, als de voluitrangs, dan worden struut kegelen. Hè? Dus dat weer dan ik de wijze woorden van mijn broer. Van hel je dat tentamen nou even. Want hoe wie zien studie van Rin? Een beetje hetzelfde? Ja, volgens mij wie er wel aardig op orde. Er is eigenlijk net die in die size hier dwang kennen, omdat is toch maar protte wachttijden of dingen is, hè? Of uitstel of sms'jes van iets dwangkest. Ik denk dat nog steeds de meesten net makkelijker, sowieso logistieker in size hier terug in herinneren. Dus volgens mij wie tel net 4 uur lang heug het niet of zo. Ja. Maar goed, uiteindelijk ben je een dokter. Ja, dat is je lust en je leven, ik? Ja, zeker. Wat ik zei, hè, de contacten met de mensen, hè, het bijzondere van mensen en hoe dicht het wij bijkomen met sorry. Dat is iets bijzonders. En dat zegt hij heel zeker. Hè. Hij gang die banden en die relaties ik echt wel aan. Met al die verschillende mensen. Hè, en dat is zeker zijn interesse. En natuurlijk de muziek, daar hebben we het natuurlijk wijdwijdig hoor. Oerijmers, ja, je zijn op het begin van het peteer dat weer eigenlijk een soort logische oergang naar Dauma en Dauma. Ja, naadloos. Naadloos eigenlijk, ja. Maar als De voordeel... band stappen er gewoon mee, die gewoon kleren of zo? Of? Nee, die gang op een gegeven moment eigenlijk ik wel terug. Die stappen eigenlijk pas toen Theo er net mee weer. Ja. Tenminste, ja, dan koest nog wel oefenen en dwan. Hè. Nee, het is natuurlijk net alleen nog een band. Het is ook een vriendenclub worden, hè. Als het heel lang maar ook bezig geweest. Het werd weer gewoon een leuke jongfut, muziekmaatje. Ja. Hè, elke week. Maar wat ik zei, de interactie die is met sint twaan herkest, hè, zonder dat het ritme slaan wordt, ja, het hikvoordeel. Ja, we kunnen volle meer watchen, hè, zeker op het podium, of oudstemmen, of dat jouwt volle meer vrijheid in de muziek. Ja. En dat morgen we wel, hè, daar worden we beter van. En ja, de provincie trouw dus, overal spelen. Pro de kroegenwerk? Nou, ik wil, maar minder, ja, marktzicht natuurlijk en dat soort dingen. Maar vooral ik wil de georganiseerde optredens, hè, wat ik zei, de Kika optreden. In Drachten, in de Lawaai en dat soort dingen optredens. Er worden prot georganiseerd, hè, best wel vregenwurst en hinnekoest. Maar ik wil in cafés en dingen, ja zeker. Hoe vond je het hele studiowerk? Want je bent een keer in de studio weer geweest. Ik voor slijne albums. Ja. Dat ben vaak redelijke slitageslagen. Hè? Omdat, schreeuwen, je moet het opnemen, nog een keer, oer. Of ging het je vrij makkelijk het opnemen van platen? Nou, ik herinner me wel dat mijn eerste gitaar, daar zit nog net zo volle jilt in. En als ik dan een klem zette, dan wie er valt. Dus we wie eindelijk kan bijstemmen. En inderdaad, er moesten erg volle opnieuw steeds inspelen worden, dubt worden, dienen worden. Hè? Dus zo goed wie dan ik van net. Hoe vond je dat? Ja, het weer bij Walter Tremp in Betegemermolen. En die nam alles nog analoog op een grote stoeder namen ze dat. Hè? Een hele grote bandapparaat. Ja, als ze niet spreken moest er eerst de baan helemaal naar dat plakje wegbrengen. En dan op het juiste moment beginnen. En hier de crackbeam prutst. Hè? Dus dat wie natuurlijk antiek. Nee, maar wij hier goed in de studio. Het is mooi om te creëren, te maaien, te fijnslijpen. En dat te dwan. Nee, altijd bij Walter Tremp? Ja, grotendeels wel. Althans, met Theo wel. Ja. Ik ben zelf daarna in Metslavier West, bij Milan.
Ja, verdorie, die is er ik al net meer. Het is een schande. We worden ouder. Ja, daar moet ze mee ophouden. Ja, Verdorie. ja, dat hele concept van ouder worden, dat... Dus ik zie je nog in de studio, dat klopt. Mooi nog. We praten straks verder. We gaan eerst even van een van de platen die hem nevens mij dan bij Walter Tremp opnam. Ik wil een hoesta. Ja, dat is thuisopname, dacht ik toch, Walter Tremp. Ik me net verzin. We hebben één keer een vreemdgang, zou ik maar zeggen. En ik weet net dat we de treden, maar ik weet niet meer... misschien weer dat is ik wel, ja. Dan is deze thuisopname bij Theo. Maar toch een zoon van Eckhart, Dulver. We draaien nummer Waarom. Ja, mooi. Mooi nummer gewoon. Waarom? Ja. Ja, hartstikke leuk. Dat is inderdaad lekker Sint-Pieter aan de tapkast zeuren. Omdat zijn vrouw vreemd gaat met de boervrouw. Ja, aan te bevelen. Ik hing je stiltje de tapkost, omdat Pieter mij geen bier meer houdt. Hij zei het is genoeg, maar snij hoesten. Maar hij weet net hoe het mij benauwt. Wat maak ik dus alleen nog? Het bed te groot en koud. Ik viel me kjel en verlitten. Genien die van mij houdt. Do bist een pracht, een plaatsje. Genien helpt het bij dij. Ik weer slocht op dij, alleen nog dij. Maar do is net genoeg aan mij. Ik woon die in bed bij de boervrouw. De wist poer op haar net op mij. Ze begreep die zo goed, dat zult wel. Mijn haar begint op. Zanger Theo Dauma overleden. 15 november 2011. Leeuwt de krant. Zanger en liedjeschrijver Theo Dauma is zaterdag overleden. Komt een heel verhaal. In de laatste zin, hoewel hij al geruime tijd ziek was, trad hij 14 dagen geleden nog op in Boelenslaan. Kun je dat nog herinneren, dat laatste optreden? Ja, wist. Ja, nee, we blun spelen. Hij, maar dat is ik de lichtheid of het optimisme wat er hier. Hij wie helemaal net van plan aan te denken aan DGN of dat soort dingen. Ontkende die het als het ware of net? Nee, hij wist het wel. Ja, oké, ja, praktisch wel. Maar hij leefde dus al hier het net. Ja, hij moest zijn lasten wel dragen of zo. Maar als hij maar in praten woest, oerletter of oer deze, ja, waarom zoek, dan ben ik het toch niet meer. He, dat een dergelijke licht iets ziet er ik alweer op. Maar hij wie in het lijst voor knap min. Dus en ik denk zeker, Marion, zijn partner, die had natuurlijk volle meer zoen dan wij. Maar als de muziek kwam, dan richtte er zich op. En als we optredens zien, dan richtte zich ik op en dan gangen we weer. En dat was dus belangrijk voor hem. Ja, dat denk ik wel. Hoe was toen dat beleefd als broer? Nou ja, toen ik eerst jaren dat niet goed maakte, wie ik van slag. Hè, dat winnen we beiden verslag, hè, dat hebben we wel deeld. Maar daarna hebben we het gewoon weer oppakt en de muziek is teruggegaan. Het enige verschil is dat hij, toen het echt duidelijk werd dat het niet goed kwam, toen hield het schroeven op, een prototeksten. En een aantal dingen kon ik net meer jongen. Dus dat wil je wel verhoren. Maar de zin en het idee om iets met die muziek te doen en om de mensen te bereiken, ja, dat wie er gewoon nog steeds. De seizoenbol, ja, hoe zou ik het zeggen? Steeds brekbaarder worden, denk ik, of net? Nou ja, hij koest steeds minder en je moest je erop aanpassen. En zijn vrouw Marion, die crimineerde de wollen zoer van ja, er een muziek hier en wie er helemaal aan eind en dan mocht zij er weer maar verder. Dus ja, ik denk dat dat was Xavier. Maar het wordt natuurlijk steeds minder. Maar als ze niet leest, komt het toch altijd nog onverwacht. Toch wel weer, hè? Nou ja, als 12 weken verliezen nog in Boelensleen de saacties op de porren, op de stoken. Dan denk je dan net als de best. Maar als je leest hier, toen zei mijn vrouw nog zien, ik hoop op vele jaren. En toen wist je een antwoord wel serieus, maar zo'n vele maanden denken. Dus ja, het weer er. Had dat in Born uiteindelijk op het eind nog verdiepen met hem? Of?
Ja, van mij koer dat zal het net. Nee, daarom. Dus er zit ik een vraagteken achter. Maar Nee, dit is deelt. Hè, maar net terugsprutsen zo van wat hebben we daaraan. Hè, dat weet ik wel, Theo. Ja. We wisten het beiden wel, nou, dan weet ik wel clear. Ja. wie had er ook wel klein mij op een gegeven moment? Zo van, ik jou me er maar een hoor. Nou, hij kon net hoor, nee, maar de levenslust wie bepaalt net voort. Nee. Daar hebben we niks voor te sissen, Willem. Nee. Maar hoe ga je hem dat droeg? Wit machinaal? Of best er nog... Ja, nou, toen Het klinkt best- heel erg dreig. Om die broer was de vreus. Ik heb mijn gasten, die collega's binnen, was muziekmakers. Nou, dat wie ik zei. En ik hier er net vol ervaring mee. Ik ben toen minder bij me, maar wie ben ik erbij zitten gang. Ja. Dat het er net meer wie. Want je bent bij de dokters. Ik bedoel, Ja. dat hele proces, dat ga je natuurlijk bij je patiënten, klant. Ik weet niet hoe je hem dat neemt, maar vaker nog mij maken. Ja, klopt. Maar dan ben je zelf gewoon weer patiëntje. Hè, dan ben je Verdwijnt dat hele dokterskip dan? Ja, in ieder geval flink op achtergrond. Ja, dan ben we alle hetzelfde. Dat ben ik. Ja. En je kan zo vol als dokter tinken. Maar ik weet het vroeger met de band ik wel. Dan bij de vroeggeboorte van uw zoon. Toen het eerste wat ze zei, toen ik in het ziekenhuis kwam, hoe gaat het? Toen zei ik van ja, ze vertellen die ik niks. Hè, dan ben je op slag patiënt. En zo hoort het En ook. zo wie je dat met dit verhaal eigenlijk ik. Ja, dat wie dit ik. Ik weet nog wel de dag daarna, want ik denk dat er ergens midden in de nacht verstond. Maar Kina en Sjen steen, nou, die rakkers net kwijt. Dus daar heb ik me melden. En toen was ik helemaal kapot. Toen was er een vriendelijke mevrouw van de dokterswachten. Die had me de hele dag rondreden. En toen hebben we het roer gewoon. Ja. Ach ja, je moet wat. Ja. Nee, toen het weer een klap. Mist hem? Ja, nog steeds. Elke dag? Ja, ik denk ook om elke dag nog wel. Dat weet ik net. Dat ik altijd nog wel in de holle ha. Maar het is een goede vriend en broer missen, maar het is natuurlijk een ding. Maar het grappige is, wat ik zei, die muziek die bloeit eigenlijk nog steeds terugklinken. Hè? En zo, als we nou weer bezig zijn, dan komt het weer in. En die scherts, hè? Die inzichten, hè? Die hele kronkels. Een beetje humor en lightje houdt hij er lang bovenop. Hè? En dat wist er toch wel te Jan. Een zekere lichtheid. Leeft hij nog in zijn holle als muzikant bij daar? Ja, maar zo, wij spelen het nog steeds wel. Hè? En ik, omdat ik mijn Wessel nou spelen, ja, dan ben je toch weer dichtbij. Hè, dus ja, het bloeit nog wel ergens steen. Luister nog steeds wat zijn hoors is, maar. Ja, ik draai het net meer of zo, ik zie het ik niet meer op. Maar hij trouwens nooit zozeer die. Maar zoals nou dat we alles weer opleppelen, ja, het is heerlijk. Ja. Maar dan verdwijnt het verdriet en dan is het toch vooral een soort lichtheid of optimisme, hè, wat er weer te stralen. Het is knap om altijd een optimisme te zien, hè, of ergens het leuke van te zien, of het goeie te zien, of altijd zin hebben, of zeggen ja, en dat wie goed. Hè, wat Wessel trouwens ook al wat toe zegt. Maar dat is, dat moet wel wat meer ha. Het feestje, mag ik het een feestje nemen? Zeker. Ja? Dat gebeurt het, denk ik. Hè? Er is Ja. al best al in een keer. Wij vinden het heerlijk om die muziek nog een keer op te leppelen en te meest niet te litten wat dat is. Waar Wat kom dat al je te weer. spelen? En waar is het en hoe laat? Mag ik even voor je bidden? Ja, het is zaterdag in het Dwarpshoes, hè, in Rottevallen, 8 uur, hoe dacht ik zo. We beginnen eerst met Uremus. Die spelen je al een tijdje net meer, dus we konden daar net onbeperkte nummers al weer op klopje. En daarna geef ik mijn Wessel en voer terug. Om zo vol mogelijk de wat meer cabareteske nummers er ik nou weer voor te krijgen. En vervolgens, ja, er weer natuurlijk ook een vervolg. Hè. Dus wij hebben, ik hoor muziek maken. Want het leven gaat door, nietwaar? Dus het is hartstikke leuk om Wessel en ik eens naar voren te drukken. En te zien wat we daar maar dienen hebben. En wat we dan nemen, de inspiratienummers, de wien fjouwe nummers, waar Theo zich absoluut niet op stilhouden koer. Dus die doen we dan niet. Een mooi verhaal en mooi dat je hem het feestje, zo nemen we het maar even, vieren gaan. Zaterdag, toch woordpiek worden, hè? Ja, Sneum besteedt net, hè? oké. Daar hebben we weer. Die dank Willem. Dank u wel. Nog één vraag, want we draaien aan het eind van dit programma nog één nummer van je beiden. Tooske. Ja, Waar is Tooske? Tooske, ja, die is ondertussen 14, denk ik. Tooske, wie een van de mooiste programma-presentatrices uit haar tijd natuurlijk. Wie is net bij The Voice? Of Holland? Ja, Tooske, ja, Barbie, Poppen, Liefke, Barbe, Tonkie, Tooske, hè. Dus, ja,
Theo zegt dat en die zegt Toosken, die shot, ja, ik een beetje de karikatuur Tooske, hè? Dus daar had er dan het nummer oeskreun. Dat raak ik dolgraag met Tooske wil. En ja, daar zette zichzelf eigenlijk, ik werd deel als een beetje een loser die heilig in zichzelf loopt dat het wel kennen had. Tooske. Dank u wel. Tooske, Tooske. Barbie poppen wiefke, Barbie poppen liefke, Tooske. Tooske. Barbie poppen eertjes, Barbie poppen eerkes.